from this fever dream that's killing me. You're drowning and I can save you, and that's all I see. Over and over, over and over. De zomer van ZVL is vandaag in Groede. En zoals u ziet is het hier gezellig druk op de jaarmarkt. Sommige van de standhouders staan hier al 15 jaar. Eentje daarvan is Doris de Boek. En hij kan ons vertellen wat het geheim is van de lekkerste churros in Nederland. En die staat met een grote glimlach op zijn gezicht. Wat is het geheim van goede churros bakken? Het geheim is consequent zijn, altijd je best doen, innoveren, blijven vernieuwen en heel veel liefde erin stoppen. Nou, en die liefde die zien we wel weer terug. Er staan hier genoeg mensen aan de kraam. Vind je het nou nooit te druk worden? Nee, ik heb liever altijd dat er een beetje drukte voor de kraam is. Hè. Zien eten doet eten. Dus als er geen mensen voor je kraam staan, ja, dan is het weer even voordat er wat mensen aan de kraam komen. Als er mensen zijn, dan zijn mensen altijd nieuwsgierig. Komen ze altijd weer kijken wat je te verkopen hebt. En ja, dat is altijd in ons voordeel. 'Cause I don't know when the morning dawns again. We zijn even aan de drukte ontsnapt en staan hier op het voetbalveld in Groede. En naast mij staat Sophie van der Slikken. Zij is jeugdraadslid en kan alles vertellen over het dorp. En volgens jou is dit de leukste plek van Groede. Waarom is dat? Je kan hier voetballen, je kan hier tennissen en nog veel meer. Ik zit hier zo ook op voetbal met een paar vriendinnen. En nu ben jij jeugdraadslid en afgelopen jaar hebben jullie een aantal dingen georganiseerd. Wat was dat onder andere? We hadden een zeskamp georganiseerd voor kinderen. Dat was omdat kinderen die zitten vaker op hun telefoon en binnen. En we wilden dat graag veranderen. En denk je dat dat gelukt is? Een beetje. Morning dawns again. Feels like a long lost friend. Ook vandaag gaan we weer eens even testen hoe het zit met de topografische kennis van de bezoekers hier op de jaarmarkt. Weten ze wel waar Groede ligt en ook waar we maandag naartoe gaan. Waar ligt Groede? Oh, op de kaart? Ja. Kunnen jullie dat aanwijzen? Nou, ik ga een poging doen hoor. Is daar Breskes? Zijn dit de plaatsen? Hier ergens? Die oranje, dat zijn Oh, de plaatsen. bijna. Hier is de toren van Breskes. Ja. En Boedelil hier ergens. Oh, Heel goed. ja. Echt? Oh, ik zat hier. Ja. Nu gaan wij Super. aanstaande maandag naar Nieuwvliet. Weten jullie ook waar dat ligt? Vlak bij Boedelil? Hier dan? Hier of zo? Nee, hier. Ja. Oh, goed. Hij is Helemaal veel goed. beter. Tuurlijk. Dit was hem dan weer. De zomer van ZVL in Groede. En Jacob Kats hier naast ons, die heeft ons de hele ochtend gadegeslagen. En Drine, wat vond jij ervan? Iets anders dan andere dagen, maar dat heb je natuurlijk met een live radio op locatie en een televisieopname. Nou ja, alles bij elkaar zeg maar. Iets anders, maar erg leuk geworden. Volgende week, maandag, zijn wij in Nieuwvliet. En dan zijn we er weer live op de radio tussen 9 en 12 en 's avonds op tv. Tot dan!